Nederland, water en dijken. Het zijn bijna synoniemen. Water uit de Maas en nog veel meer water uit de Rijn. Die komt bij Lobith Nederland binnen en splitst zich meteen in drie grote takken. De Waal is daar de grootste van. De laatste tijd krijgt de rivier tussen Nijmegen en Tiel meer ruimte. Er worden nevengeulen aangelegd, kribben verlaagd, uiterwaarden afgegraven. De rivier krijgt meer vrijheid. Die gebruikt ze om samen met de grote grazers het nieuwe landschap in te richten. En het wordt een fantastisch natuurgebied. Niet enkel de rivier krijgt meer ruimte. Planten en dieren vinden een plekje in de uiterwaard. Vogels gebruiken het stromende water als vliegroute. En mensen krijgen heel veel ruimte om het rivierenlandschap te beleven.